Yusuke Kuroyanagi komt uit Japan. De komende weken is hij hier aan het werk met de andere deelnemers aan het natuurkamp uit onder andere Italië, Oekraïne en Spanje. Ze komen via de Stichting Internationale Vrijwilligersprojecten naar Friesland om 2 weken vrijwillig in de natuur te werken. Het bevalt Yusuke je best. Yeah, not so cold, not so hot. Yeah, very beautiful food, beautiful, Okay. Yeah, nature's. What's the big difference between Japan and the Netherlands? Japan is very humid because it's Asia, so yeah, this is very colder and nice. Yeah, I love The it. climate is better. Yes! De jongeren doen mooi om ze wat opsteken willen van Nederland en de cultuur, maar ook van een oor en ze houden van de natuur. Ze willen een bijdrage leveren aan zo'n project. Ze zijn geïnteresseerd in het project, ze willen weten waarom ze dagen. En ja, ze had toch het gevoel, ja, dit gaat net om geld, maar ze had toch wel het gevoel dat ze iets belangrijks dagen. En je mag vergeten werknemers. Absoluut, dat is voor ons belangrijk, maar we hebben steeds minder geld voor het beheer en zeker dit beheer. En ja, we hadden toch gewoon werk nodig in de natuur om het goed te krijgen. En op deze manier ja, beziek je er toch een lucratief project van te maken. Al ben ze wel eens wat onwennig of scruten, nou voor van tijd ontstaan vriendskippen. En dan moet het afscheid komen, dat is natuurlijk wel heel dreig, maar je zag dus ook wel dat die mensen jaren nog contact houden met elkaar en dat is wel heel leuk. En ja, dat je daar een bijdrage aan levert, dat is natuurlijk hartstikke mooi. En Yusuke had een droom. I want to live in the future, yeah. And maybe work in nature like this? Or something else? Yeah, I will do something else. Yeah. Like what? Like flight attendant of KLM. Mm-hmm. Yeah, I want to meet some different people. So I think it's a good job. Het is net alleen maar werk. De jongeren zullen ook nog water in, fietstochten maken en een bezoek brengen aan kamp Westerbork. Bye bye. Bye bye.